Veel elektronica hobbyisten herkennen dit. Er is iets gemaakt. Het is zelfs in een kastje terechtgekomen. En de screening ontbreekt. De praktijk is dat er dan misschien wat gerommeld wordt met stickertjes. Ja, wrijfletters vroeger. In dit geval betreft het een functiegenerator. Die beschreven is in 1977 in Electuur. En ik kon daar de papieren, de aantekeningen die ik destijds had gemaakt, kon ik zelfs nog terugvinden in de map. Maar goed, ik heb daar gelijktijdig ook wel gebruikt als onderdelenlijst en zo, dus erop geschreven, op gerommeld. Dus dat is niet bruikbaar. Daar heb ik een foto van gemaakt om te kijken of ik het daarna wat kon oppoetsen. Werd niet echt mooi. Ingescand, dat zag er goed uit. En toen kwam ik op het idee om even gewoon op internet te typen naar het ontwerp. En daar bleek gewoon een keurig frontje zoals deze ooit ingescand te zijn en gewoon nog netjes eruit te zien. Dus daar ga ik mee verder om daar de screening hierop te krijgen. Hij is op zich nog aardig geverfd, dus daar ga ik gewoon niets aan doen. Anders zou je ook nog kunnen overwegen om het geheel op een zelfklevend papier te printen en die er gewoon op te plakken. Maar dat ga ik niet doen. Ik ga het op een andere manier doen, zoals ik bij de oscilloscoop heb gedaan, met aceton. En daarmee de tonen oplossen en aanbrengen op het front. Wel is het een beetje vervelend dat alles er dus eerst af moet. Hij moet dus open. Potmeters etc. schakelaars kunnen natuurlijk teruggeduwd worden nadat de moertjes zijn losgedraaid. Bij deze connectors is dat wat lastiger. Moet ik het even los solderen en kijken hoe het er dan uitziet. Het frontje is verwijderd. Alle connectors, de schakelaars zijn losgenomen. Ik kwam er wel achter dat de gaatjes in het front erg krap waren, waardoor ik de schakelaars moest draaien. En wat ook opvalt, is dat de positie van de frequentieschakelaars heb ik kennelijk destijds omgewisseld. Verder lijkt het wel aardig overeen te komen qua positie. Heel goed zelfs. Dus kan ik het in principe wel gebruiken. Moet ik alleen even opletten dat de screening die hier is, dat die dus hier komt en die screening hier komt. Een ander dingetje wat me opviel, dat is de standen van de schakelaars. Die zijn een hoekverdraaiing van 30 graden. En deze hebben geen 30 graden. Want dan zou je bij 3 standen zou je op 90 graden moeten komen. Nou, daar kom je hier niet. Dus daar moet ik toch iets aan knutselen. Dus de symbooltjes en zo zijn wel prima te gebruiken. Maar de streepjes zal ik dus moeten verplaatsen. En dat kan gewoon allemaal prima in Paint. Na de afbeelding in Word te hebben geplaatst, is het een en ander te corrigeren. Zoals bijvoorbeeld die hoek, 30 graden, 35 graden. Ik heb er gewoon lijntjes bij getrokken. Zoals te zien is, als je dubbelklikt op zo'n lijntje, dan komt daar de hoek te staan. In dit geval is die 45 graden. En deze staat dan dus op 15 graden. Dus op die manier kan je streepjes bijtrekken. Moet wel de lijntjes die daar over zijn, dat moet natuurlijk wel weggehaald worden. En dat kan dus niet zo makkelijk in Word. Of je moet dan witte vlakjes gaan neerzetten en draaien enzovoort. Vandaar dat ik deze afbeelding naar Paint heb overgezet. Dan met een gummetje al dat soort dingen weggegumd. Deze lijntjes trouwens ook. En hier hetzelfde gedaan. Deze bleek al goed te staan, gek genoeg. Met de juiste hoek. Dus op die manier is dat dan bij te rommelen. De oplettende kijker heeft misschien gezien dat ik die en die zou verwisselen. Maar ik kan gewoon de schakelaars verwisselen. Er bleek voldoende draad aan te zitten. Ook viel me op dat hij nergens staat wat het is. Dus heb ik eigenlijk
is dit hetgeen wat ik ervan heb gemaakt. Dus na het poetswerk, etc. Ik heb deze afbeeldingen dus nog wat verschoven naar de juiste positie. Dat gaat allemaal heel makkelijk. Ik heb hierbij gezet dat het de frequentie betreft. En ik heb hier gezet dat het een functiegenerator is. Dan zit je nog met het formaat. Als je het betreffende afbeelding aanklikt, heb ik in dit geval gewoon gemeten met de schuifmaat deze horizontale lijn en deze verticale lijn. Want ik heb geen kader meer eromheen. En dan is op zich door gewoon een lijn te trekken, is gewoon die afstand te meten. En dan is het door de hoekjes te pakken, groter of kleiner te maken, om het juiste formaat te krijgen. Dat geheel weer naar Word. Dit zijn trouwens die lijnen waarmee ik gemeten heb. Deze. Kijk, daar komt dat precies op het goede formaat uit. En de horizontale komt dan natuurlijk hier precies uit. Dan is het het juiste formaat. En natuurlijk weer weghalen. Deze heb ik dus gespiegeld in Paint. En uiteindelijk geprint. Weer in Word. Nadat ik dus toch weer de afmetingen goed heb gemaakt. En wat je hier ziet, dat komt dus als het goed is op het frontje. Als hier dus iets onscherp is, dan komt het dus ook onscherp op het frontje. Dus iets met contrast regelen, dat soort zaken, kan wel eens een voordeeltje opleveren. Dat kan je hier natuurlijk doen, de helderheid en contrast. Want anders krijg je misschien net van die vlekken om de betreffende cijfers heen. En dan gaan we hem nu printen in spiegelbeeld. En kijken of inderdaad het formaat goed is. Wat makkelijk te zien is omdat ik de gaten al heb geboord. En dan gaan we kijken of we het erop kunnen krijgen. In spiegelbeeld geprint. Het frontje keurig schoongemaakt. En die moeten natuurlijk andersom op dan. En als het goed is, komt alles dan mooi overeen. Hier niet helemaal, maar die zijn vrij groot. En ik heb die lijn een beetje doorgetrokken, dus dat komt ook goed. Ik ga hem nu even rondom hetzelfde formaat uitknippen. En dan kan ik aan de slag met de aceton. Het frontje nog even extra ontvet met wat alcohol. Papier er precies passend op. Het plan is om met de aceton de toner op te lossen, daarmee over te brengen op het metaal en als het droog is het papier te verwijderen met water. Als aceton gebruik ik nagellak remover van trekpleister. En dat ga ik doen op een plek, een keramische gootsteen. Om te voorkomen dat alles oplost met de aceton. En ik heb daar even 2 handen bij nodig, dus ik ga dat eventjes wat voorzichtig doen. Ik heb er gewoon even wat aceton opgegoten. Je ziet meteen dat het helemaal door het papier trekt. En dan ga ik het zo nog een beetje aanduwen voorzichtig. Het mag natuurlijk niet verschuiven. Als het verschuift, dan komt het er niet strak op. Je ziet het dat de aceton helemaal mooi doortrekt. En eigenlijk heb ik het allemaal nu gedaan wat moet. Een beetje een troep en een beetje opletten met lak en alles wat oplost. Dus als het goed is gaat het er straks zo uitzien. Een beetje duwen nog en dan laten drogen. We zijn weer even verder en het papier is gedroogd. Het begint zelfs hier en daar los te laten. De aceton heeft hopelijk zijn werk gedaan en is verdampt. En dan gaan we nu in een bakje water
het geheel onderdompelen. Je ziet meteen de screening weer terugkomen, dus het trekt er meteen in, het water. En dan is het gewoon wachten tot het wordt opgenomen. En ik merk dat het papier al, ja, het is in principe natuurlijk al los. En je ziet al dat het niet op het papier zit, maar dat het achterblijft op het front. Het rondje natuurlijk wel, want dat zat precies in het gat. Maar ik ga er nog even niet aan trekken. Ik probeer me even te bedwingen dat het echt helemaal verzadigd is en desnoods er gewoon helemaal zelf al af komt te drijven. Als ik daar ga trekken, heb je kans dat ik juist het toner mee ga trekken. Even afwachten dus. En het ligt nu een aantal minuten in het water. En ik merk als ik het heel voorzichtig losmaak. Te zien is ook heel duidelijk dat de toner niet meer op het papier zit. Je ziet wel dat het papier wat aan het splijten is. Dus dat er wat achter blijft. Maar dus erg weinig toner nog op het papier. Dat betekent dat alle toner dus op het front zit. En de letters. En de tweede laag, want ik zei al, het splitst zich een beetje. En op die manier is al het papier eraf te halen. Gewoon lost natuurlijk op in water. Een beetje poetsen met de vinger. Zorgt ervoor dat het een beetje gaat oprollen. En vooral niks forceren, gewoon rustig aan. Tijd nemen hiervoor. Dan laat ik het zo weer zien als het helemaal klaar is. Maar het is toch duidelijk dat het al een heel nette front wordt. En dit is het dan. Het resultaat. Ik had hier beter kunnen opletten dat ik niet precies met de opdruk op een gaatje terecht kwam. Misschien had ik hem toch beter eerst kunnen spuiten. Hier zie ik trouwens ook de 0 verdwijnen onder een gaatje. Omdat ik hem daar toch iets scheef erop heb gedaan. En wat ook al opvalt, dat is dat de letters niet altijd helemaal zwart zijn. Maar als je dan met een natte vinger daarop gaat poetsen, dan zie je dat er toch nog wat papierresten aan het toner zitten. Dus dat wat poetsen met een natte vinger toch nog weer effect heeft in positieve zin. Klaar om er in elkaar te gaan zetten. En dit is het uiteindelijke resultaat met de knopjes. Waar het nog even uitzoeken was in welke stand iets werkt. Want de schakelaar kan helemaal ronddraaien. Dus welke stand is nu welke functie. Dat geldt voor meerdere schakelaars. Wat niet zo heel handig is natuurlijk. Waar ik dan achter kwam dat er ook een van de draadjes van deze schakelaar gebroken was. Of los was bij de soldeerverbinding. Waardoor het helemaal niet meer werkte. Maar het ziet er op zich allemaal zo netjes uit. Het valt wel op dat het zwarter is als je het een beetje nat maakt. Hoe dat komt weet ik eigenlijk niet. En ja, het viel mij op dat hier onder de schroef zou dan de 100 komen. Dus dat vond ik niet mooi. Ik dacht, daar ga ik dan even met aceton voorzichtig, haal ik het toner weer weg. Maar meteen loste de verf helemaal op. Dus ik heb er een nieuw labeltje gemaakt, even met aceton erop gedaan. En dat maak ik dan nu nat met water. Waardoor het ook weer verschijnt. En dan kan ik het er zo afhalen. Hetzelfde had ik hieronder. Heb ik ook 2 nieuwe tekstjes gemaakt.
En ik moet zeggen, ik wilde de oude tekstjes er eerst goed afpoetsen. In dit geval dus zonder aceton, omdat dan kennelijk mijn frontpaneel helemaal oplost. En ik moest erg hard poetsen, wilde dat inderdaad een goed resultaat, wilde het er goed afgaan. En nu heb ik dus deze nieuwe erop gedaan. En als het water even zijn werk heeft gedaan, kunnen we het er voorzichtig afpeuteren. Waarbij te zien is dat het keurig loslaat. Nou, niet helemaal dus van het papier. Maar goed, er staat nu in ieder geval weer 100. En datzelfde ga ik nog met deze twee even doen. Nog even nat maken en even wachten. Maar goed, net resultaat. Kan de deksel er weer op. En wat ik al zei, je moet echt flink boenen wil je het eraf hebben, ondanks dat het toch niet helemaal zwart is. Of dat nou komt door de aceton die ik heb gebruikt, wat eigenlijk natuurlijk nail remover is. Er zit misschien nog een ander olietje of iets in wat goed is voor de nagels, maar misschien iets minder voor de screening. Maar het is wel netjes zo dat het allemaal begrijpelijk weer is en ook allemaal werkt. En nog even het eindresultaat met de schroeven erin. Het is jammer dat de aceton de verf wat heeft opgelost. Maar ja, om het nou weer bij te gaan werken met verven waarvan ik de herkomst niet weet. En op zich ziet het er allemaal netter en mooier uit. Waarschijnlijk begin 1980 gebouwd. En dus na meer dan 40 jaar toch uiteindelijk de screening erop gekomen. Ik hoop dat het filmpje illustratief was. Hoe je screening op een frontpaneel kan maken.